zoeken de minimum op onze bovenbouwlocatie. Eens zien hoe dit gaat. Alright, so Indonesia minimum. Wat is een minimum eigenlijk? Nou, minimum is in principe een kleine Model United Nations. Dus zoals wij voor de derdejaars Munske hebben, dat is een tweedaagse conferentie bij ons op school, hebben we minimum. En dat is eigenlijk in het vierde leerjaar waarin wij met onze uitwisselingspartner een halve dag mun uitvoeren. Waarom doen jullie deze minimum eigenlijk? In de eerste plaats zodat we internationaal kunnen samenwerken. Dat is een van de criteria voor tweetalig onderwijs. Dat je dus echt samen dingen doet met leerlingen uit het buitenland. En daarnaast zul je ook gezien hebben dat het dit jaar digitaal is. Nou, dat heeft natuurlijk te maken met de pandemie rondom corona. Wat is het doel van het minimum? Eigenlijk bewustzijn creëren op een aantal vlakken. Nadenken over oplossingen voor dat grote plastic probleem wat we hebben. Maar ook hoe dat in internationaal verband eigenlijk wordt gesproken over dit soort problemen. Ze moeten zich nu verdiepen in een land, hoe dat die erover denkt. En dan horen ze in zo'n setting zoals we vandaag hebben, hoe andere landen daarover denken. En hoe gaat het stemmen bij het minimum? Er komt dus een leerling in dit geval voor de webcam zitten ook. Zodat ook in China de leerlingen die daar in een ruimte verzameld zitten en andere landen vertegenwoordigen, horen hoe dat het land dat die leerling vertegenwoordigt erover denkt. We hebben hier normaal een uitwisseling met China, maar nu met COVID echt uitwisseling fysiek, afreizen naar het land gewoon niet zo goed mogelijk zijn. Anyone in favor of the solution, please raise your placards high now. Hoe vind je het om Canada te vertegenwoordigen? Ik vind het wel leuk, want Canada is best wel een ontwikkeld land en je kan er veel over vinden. Vind je het spannend als je dadelijk je punt moet maken? Ja, best wel, want er zitten hier best veel mensen, maar ik heb het al wel een keertje eerder gedaan. En ik vond dat toen ook wel een beetje eng, om een beetje hoe je uit je woorden kom ik dan niet echt. Maar ik denk op zich wel dat het goed gaat komen. Wat is jouw rol vandaag? Mijn rol is chair, dus ik leid het debat vandaag en ik zorg ervoor dat het debat goed verloopt. Chairs, die zijn ook in de echte Verenigde Naties, de United Nations. En die zijn er eigenlijk omdat we met heel veel landen zitten hier. En zo'n debat dat moet geleid worden, dat moet soepel gaan. Mensen moeten niet door elkaar heen praten. De problemen moeten natuurlijk opgeschreven worden en behandeld worden. En enige vragen moeten ook kunnen beantwoord worden. En daarvoor zijn eigenlijk de chairs. Vond je het debat goed gaan? Het ging wel goed. We hadden wel wat technische moeilijkheden, omdat het gaat via Zoom en het is best wel lastig om dat online te doen. Maar overal ging het best wel goed, ja. Debatteer je ook met andere landen dan alleen China? Wij debatteren ook met Indonesië en Italië, Spanje en Zweden. En natuurlijk Nederland. Hoe is het voor jou om hier vandaag weer op school te zijn? Heel apart, natuurlijk. Maar ik vind het wel weer heel erg top om oude docenten tegen te komen. En weer een beetje door de hallen heen te lopen van de middelbare school. En ook gewoon hier weer met mun bezig zijn. Want Model United Nations, zoals ik al zei, ik heb het eerst geleid. Het voelt wel een beetje als mijn kindje. How do you define real pizza? Italy. The real pizza is how we intended it with our ingredients that we chose. Nou, Foos, wat vond je ervan? Ja, ik vond het vandaag wel heel leuk. Ik heb veel gezien, veel gehoord. En als ik zelf in de derde zit, hoop ik ook dat ik eraan mee kan doen. Mij lijkt het ook wel leuk en tot de volgende keer. Doei! Doei.